Zo, welkom beste kijkers en luisteraars. Welkom Peter en Erik. Ik ben hier vandaag in de Kempen aanbeland, in Grobbendonk, bij Erik Habraken. we zitten hier samen ook met Peter Graert. De reden dat ik jullie graag samen wou interviewen, is omdat jullie allebei meewerken aan het Mannenfestival, het Belgische Mannenfestival. Maar daarnaast hebben jullie ook elk jullie eigen praktijk, waar jullie ook heel mooie dingen doen. Peter, jouw praktijk heet Aikohuis. Ja, klopt. Ja, en waar is Aikohuis zoal mee bezig? Aikohuis zelf, het is eigenlijk vernoemd naar mijn kinderen, Ayla en Kobe. Maar tegelijkertijd heb ik ook opgezocht van wat Aiko betekende. En in het Germaans is dat krijger met het zwaard en in het Japans is dat het liefdeskindje. En dat was zo het mannelijke en het vrouwelijke. En dat bracht wel iets van die zaken in evenwicht brengen. En het is eigenlijk start dus, in 2011 ben ik met Aikohuis begonnen. En het is langs de ene kant de plek waar ik gewoon mijn cursussen geef die ik aanbied. En daarnaast ook af en toe de andere mensen ook bepaalde activiteiten komen begeleiden. Mm-hmm. En de dingen die jij aanbiedt, dat gaat voor een groot stuk over ondernemen, de zielsmissie ontdekken en daarmee dat in de wereld zetten. Klopt dat een beetje? Of? Ja, dus de hoofdactiviteit die ik eigenlijk begeleid is eigenlijk mensen die op levensheroriëntatie zijn, die op een bepaald moment gewoon voelen van het klopt niet meer wat ik eigenlijk echt aan het doen ben, die niet echt vervulling voelen in hun leven en die toch voelen dat ze echt willen gaan doen wat dat bedoeld is dat ze gaan doen. En daar heb ik dus een activiteit of een programma voor om mensen terug dichter bij hun zielskwaliteiten te brengen en in hun levensmissie te brengen. Ja, fantastisch. We gaan daar straks wat uitgebreider over ingaan. Erik, jij doet emotioneel lichaamswerk. Ja. En yoga. Yoga ook. Emotioneel lichaamswerk in groepen en individueel ook. Daarnaast ook EMDR-therapie. Mm-hmm. En de laatste 3 jaar ook opleiding geven, emotioneel lichaamswerk. De vierjarige opleiding emotioneel lichaamswerk. Ja, daar ben jij ook docent. Hè? Docent van, ja. Oké, fantastisch. Voordat we er helemaal in vliegen, starten wij altijd een beetje met een centeringoefening. Om helemaal aan te komen in ons eigen lichaam en hier op de plek. Met ons drie samen. Zien jullie dat zitten om iets te begeleiden? Ja, is goed. Ja. Ja. Dan nodig je uit om je voeten goed op de grond te zetten. Je mag zelfs je schoenen laten, omdat je dat fijn vindt. Sluit je ogen. En je laat je zo goed zakken in je stoel. Of op een kussen, als je op een kussen moest zitten. Voel je voeten op de grond, je benen en je knieën. En ook je zitvlak. Je zitvlak in de zetel of de kussen. En neem ook je ademhaling op. Dus als je inademt, voel hoe je jezelf vult. Met rustig en diep te ademen. En met die uitademing, ontspannen. Trek je navel nog een klein beetje aan. En dan opnieuw in te ademen. Even rustig je ademhalingen volgen. Hoe die adem naar binnen stroomt. En weer naar buiten. En ondertussen ontspant ook je romp, je schouders, ook je armen. Kijk of je armen zo mocht lossen, je handen mocht ontspannen. En je hoofd staat rechtop. Nek ontspannen, maar je hoofd staat mooi rechtop. Ogen zijn zo zacht gesloten. Je kaken ontspannen.
Zo, lippen zijn zacht. Focus er nog even op je ademhaling en op de dingen die je voelt en hoort. Breng hem helemaal in het moment. Hier en nu. Je kunt voelen dat je ademhaling zich verdiept, je hartslag vertraagt, dat je meer aanwezig in je lijf komt, hier en nu. En op jouw moment en tempo, al je ogen zachtjes terug openen. Blijf zo nog even kijken, zo, terwijl je je ademhaling blijft volgen. Dat je ook met je ogen open hier en nu kunt blijven. Oké, welkom. Dankjewel, Erik. Heel fijn. Ik start graag met jou, Peter. Je zei daarnet al dat je in 2011 begonnen bent met Aikohuis. Ik ben altijd wel benieuwd naar het verhaal wat daar zo'n beetje aan vooraf gaat, aan die periode waarin dat je zelf met wat je zelf in de wereld wil brengen, dat je daarmee naar buiten komt. Hoe zag jouw professionele carrière eruit daarvoor? Dat is een speciale job die ik daarvoor gedaan heb. Dus ik heb sociaal-cultureel werk gestudeerd in Heverlee. En toen ik afgestudeerd was, toen had ik twee opties. De kans om aan de slag te gaan als jeugdconsulent in Turnhout, waar ik ook mijn stage gedaan had. En daarnaast was er ook een vacature van een totaal andere job, ook met jongeren. En dat was jeugdpastoraal werk. En dacht van, ja, dat zal wel echt niks voor mij zijn. Ook al had ik een heel katholieke opvoeding gehad en was ik wel geboeid door de figuur van Jezus. Maar dan ja, echt in het instituut gaan werken, dat leek me toch maar vreemd. En toch trok mij er iets aan. En diegene die vroeger dus die job gedaan had, die vrouw, die kende ik ook. En die zei, ja, ga gewoon eens een keer mee op reis. We gaan binnenkort naar Assisi, naar Italië, rond Franciscus van Assisi, een hele week. Ja. En dan zie je wel. Terwijl ik eigenlijk al gezegd had, ja, ik ga dat niet doen, maar ik ben dan wel op reis geweest een hele week, dus met jongere jongvolwassenen in Assisi. En ja, daar kwam ik zo precies helemaal tot rust. Ik had zo het gevoel van, ik land hier, zo gewoon traag tempo, de bergen, de landschappen in, op wandel, op zoek, samen met andere jongere jongvolwassenen. En ik dacht van, als ik hier nu eens mijn job van kan maken, dat lijkt me wel fijn. En dan ben ik er eigenlijk toch daarin gestapt, ondanks het een beetje, ja, de last van het woord. Ze dachten dat ik een pastoor was, terwijl ik eigenlijk getrouwd was. Dus dat was wel vreemd, want ik vergaderde met de pastorale werkers en de pastoors. Maar ik heb dus eigenlijk 14 jaar gewerkt dus voor de jeugddienst van Bisem Antwerpen als pastoraal jeugdwerker. En samen dus met vrijwilligers en met ook twee andere beroepskrachten, ja, organiseerden we eigenlijk allerlei activiteiten voor jongeren, jongvolwassenen. Ook rond levensheroriëntatie, bezinning, verdieping. Wat betekent dat geloof, heel breed gezien. En daar ben ik 14 jaar mee bezig geweest. Wauw, mooi. Dat is toch al een beetje in de lijn van hetgeen wat je nu doet eigenlijk ook. Hè. Dus ook met, rond zingeving, persoonlijke ontwikkeling en zo toch wel. Ja, fijn. Je vertelde me ook in het voorgesprek, op een bepaald moment is er een einde gekomen aan die job. En in dezelfde periode was er ook op familiaal relatievlak het een en het ander aan de gang, geloof ik. Ja. Het lijkt me wel een heel transformatieve periode. Hoe is dat geweest voor jou? Die job heb ik 14 jaar gedaan. Dat was eigenlijk ook een beetje mijn derde kind, zal ik maar zeggen. Dat je daar toch heel de ziel in gesmeten hebt.
Ik was 14 jaar ook samen dus met de moeder van mijn kinderen. Ik heb 2 kinderen, dus nu in co-ouderschap. En die job die viel weg, dus wegens herstructureringen. Moest de job stoppen. En op dezelfde moment dus, kondigde je mijn ex-vrouw ondertussen dan aan dat ze het huwelijk wou stoppen. Ja. En dat was heel, dat kwam echt binnen alsof ik heb hier precies niks meer over te zeggen. Het was plots gedaan, onverwacht eigenlijk een stuk voor mij. En dat was iets wat niet ingecalculeerd was. Dus er viel eigenlijk gewoon op dezelfde moment 2 belangrijke dingen weg in mijn leven, zowel het werk en het huwelijk. En dan is dat precies alsof de grond onder je voeten verdwijnt. En dat met een bepaald toekomstig plaatje in je hoofd zat, dat dan ineens in Dingelen viel. En kwam ik eigenlijk ook een stuk in niemandsland terecht, want daarvoor met die shop had ik wel een regionale bekendheid. Ook in kranten en televisie geweest en veel mensen of directies die mij kenden. En ineens was ik, was ik anoniem. Niemand meer. Kwam er een boek van Pema Chodron op mijn pad van Wat als je wereld instort? Ik dacht, dat zullen we dan maar eens gaan lezen. Ja. En hoe ben je dan verder gegaan? Ben je op zoek gegaan naar een nieuwe job? Ben je beginnen heroriënteren? In het begin kon ik eigenlijk helemaal niet werken, omdat ik dus zoveel vertrouwd weg was gevallen. Ja. Werken lukte echt niet. Ik had een aantal jobjes gedaan, maar dat was, ik kon mijn focus daar helemaal niet op houden. Dus ik voelde ook wel, ik heb dat hier gewoon te verwerken. En dat heeft wat tijd gevraagd om dat een plek te geven, zoals ze dat noemen, of om het groter kader te zien. En dat groter kader, dat zag ik in het begin totaal niet, omdat ik ook wel een heel goede soort zielsconnectie met de moeder van mijn kinderen had, die ook heel vertrouwd was. Ik kende haar ook al heel lang. En op zich ben ik wel blij dat er dat nog is, want wij gaan eigenlijk als ouders, schoolouders, zo nog op een heel goede manier met elkaar om. Ja, fijn. Maar het relatiestuk was nog iets anders, het partnerrelatiestuk. Dus dat is toch een stukje zoeken van op welke manier is, welke vorm past. Dus ik ben eigenlijk toen heel wat dingen gaan... Ja, er zijn heel veel dingen op mijn pad gekomen. Ik heb heel wat cursussen toen gaan volgen rond spiritualiteit en bewustzijnsontwikkeling. Die kwamen gewoon langs. Ja. En het is door die dingen te volgen dat mijn perspectief, mijn kader gewoon ruimer is geworden. En hetgeen dat mij het meest is bijgebleven is van dat gewoon iemand gezegd heeft van opent je u voor iets dat nog beter kan zijn. En die dat kon ik eerst niet toelaten, zoiets van, ik zag dat niet. En het was iets van, maar wilt je de poort openzetten dat er... De mogelijkheid is dat... Dat er nieuwe dingen kunnen komen die nog beter resoneren met... Ja. Daar heb ik mij uiteindelijk wel voor geopend. En toen is er van alles ook beginnen shiften. Ja, mooi. Je vertelde mij dat een van de opleidingen die je gevolgd had, dat ging rond het talentenspel van Willem Glaudemans. Ja. Dat is iets dat je vandaag ook nog inzet, geloof ik. Je hebt dat zelf ook nog wat verder aan doorontwikkeld. Hoe was dat voor jou, die opleiding? Wat heb je daar opgestoken? Dat was pure magie, zal ik maar zeggen. Dus dat was op het moment dat ik dan besloot van ik stel mij open voor de nieuwe dingen die zich kunnen aandienen. En als je u opent en je zegt aan het universum, dan kunnen de dingen ook langskomen natuurlijk. Er was iemand in mijn buurt die werkte met de talentcoach, dus het talentenspel, maar voor volwassenen. En dat wel, ik voelde dat ik geen klassieke loopbaan begeleiding moest volgen, dan zat ik te veel in mijn hoofd en ik vond daar mijn weg niet in. En dat sprak mij aan, die methode. Dus ik ben dan die methode gaan volgen eerst zelf, dat ondergaan. En daar wordt eigenlijk gewerkt met archetypes, dus zijn subpersoonlijkheden van jezelf, van welke delen in jou willen geactiveerd worden, welke roepen nu, welke... welke energie wilt je naar buiten brengen via je eigen innerlijke dienaars, om het zo maar te zeggen.
En we hebben daar dus gewerkt met een aantal archetypes en heb ik een magische reis met die archetypes aangegaan. Dus je gaat ook letterlijk en figuurlijk op reis met delen van jezelf die je ontmoet via bijvoorbeeld visualisatie in je koninkrijk, waar je in dialoog gaat met delen van jezelf. En het eindigde ook heel magisch, dus we moesten op het laatste van die reis moesten we de archetypes op de levensboom, op een symbolisch bord leggen. En afhankelijk van waar dat je die intuïtief legt, kom je dus nog meer te weten over die functies van jezelf, van die archetypes. Mm-hmm. En op het einde had ik dus de archetype van de leermeester, de heelmeester en de schrijver bovenaan in de boom gelegd. En ik ging nog eens voelen, ligt alles juist? En ik herinner mij dat er hier iets, een wazig iets ontstond. En ik keek nog eens terug naar boven. En ik zag dat zonder dat ik daar met mijn handen aan geweest was. En ook de begeleidster, want die kon daar helemaal niet aan. Dat er kaartjes verschoven waren. En plots lag de schrijver op nummer 1. En die vrouw die zei ook van, dit heb ik nog nooit meegemaakt. Maar het leek alsof de hand van God letterlijk ingegrepen had om toch iets duidelijk te maken. Onderschat die schrijver niet. En ik kwam thuis, dus na die reis. En ik had nog kaartjes liggen van Doreen Virtue, denk ik, als ik mij niet vergis, rond levensmissie. En ik dacht, die lagen er al jaren. Ik had er nog nooit niks mee gedaan. En ik dacht, ga nu toch eens met die kaartjes schudden. Mm. Er waren twee methodes om te zien welke kaart iets vertelt over je levensmissie. En de eerste methode pas ik toe en schrijver kwam naar boven. En de tweede methode pas ik toe en schrijver kwam naar boven. En ik geloofde er allemaal nog niks van, want ik bleef maar in weerstand zitten. Amai. En ik ging nog eens proberen en er viel dan een kaart uit, schrijver. En toen dacht ik, oké, het is helder. Ja. Dus ik heb ooit nog een boek te schrijven, maar wat, dat weet ik nog niet. Amai, ik ben wel zeer benieuwd wat dat gaat worden, want ze waren nu wel heel erg duidelijk aan het maken dat je moet gaan schrijven. Hè? Wow. Ja, maar zo ook van, toen zat ik nog veel meer ook in mijn hoofd, denk ik. En dat universum probeert u wel signalen te geven, maar je moet ze ook willen zien en voelen. Klopt. Wow, fantastisch. Maar je zet dit zelf ook nu in jouw werk, geloof ik, hè? Dat talentenspel of een andere vorm? Ja, ik ben nadien, toen ik dat zelf ondergaan had, ben ik de opleiding gaan volgen van het instituut van Willem Glaudemans. Ja. En daar heb ik dan de opleiding gevolgd om talentcoaching te doen naar jongeren en volwassenen toe. En daar ben ik dan eigenlijk al 11 jaar mee bezig om die methode dus toe te passen bij andere mensen die hun missie willen ontdekken of die vooral ook hun potentieel willen ontdekken van zielskwaliteiten dat vaak ondergesneeuwd is geraakt door, ik vind het nog altijd een fantastisch goed voorbeeld, Paulo Coelho, schrijver, die als kind eigenlijk al zei van ik wil graag schrijver worden. Maar de ouders zeiden, manneke, daar ga jij je geld niet mee verdienen. En hij geloofde dat. Hij is in een soort programma gekomen, een overtuiging van ik moet daar niks mee gaan doen. Ja. Maar die schrijver bleef gewoon ook bij hem roepen en hij kon gewoon niet anders dan dat talent waar hij mee geboren is, die zielskwaliteiten, om daar toch iets mee te gaan doen. Dus ik heb dan nu dat programma eigenlijk verwerkt met nieuwe methodes. Dus we werken niet alleen met visualisatie, we werken ook met opstellingswerk, met chakrawerk, gechanneld schrijven. Dus dat je meer vanuit je onderbewustzijn connectie maakt met die archetypes. Dat zijn individuele opdrachten per twee in groep. En dat is mensen gaan zakken, gaan vanuit hun hart en hun buik voelen. Ik zeg ook altijd, als je deze cursus kunt volgen, pas op, er is geen weg meer terug. Want je gaat het zo diep in de cellen van je lijf voelen dat je gaat het weten. Het is niet meer aan denken, maar je gaat het weten. Ja. Je herinneren van wat de bedoeling is dat je hier komt doen. Wauw. Ja, het klinkt ook wel heel boeiend om gewoon jezelf beter te leren kennen, nog los van wat je in de wereld wilt gaan zetten. Mooi. Je noemde ook het opstellingswerk. Kan je daar iets meer over vertellen? Wat het is voor de mensen die het niet kennen en wat jij er specifiek mee doet? Je kunt eigenlijk alles opstellen. Ik heb ondertussen heel veel experimenten gedaan. Opstellingswerk is dat je eigenlijk een veld creëert. Dus iemand, dus een van de deelnemers, stelt een bepaald verlangen op of een bepaald probleem op. Van, kan van alles zijn. Natuurlijk, in het begin gaat dat bij de mensen die cursus volgen over hun archetypes die opgesteld worden en hun levensmissie die opgesteld wordt.
En zij zelf zijn de koning of de koningin in hun koninkrijk. Zij moeten eigenlijk leiderschap gaan nemen over de delen van zichzelf. Dus die archetypes, die deelpersoonlijkheden. Mm. En tijdens het opstellen gaan we de archetypes bijvoorbeeld opstellen, of de levensmissie opstellen, of de blokkades die zij ervaren opstellen. En die worden opgesteld door de andere mensen. Dus die andere mensen komen eigenlijk in het energetisch veld van de persoon die de opstelling doet. Mm-hmm. Dat er eigenlijk energetische ruimte wordt gecreëerd. En de andere mensen gaan de archetypes representeren. Dus zij stappen eigenlijk in de energie van een deel van de persoon die de opstelling doet. Ja. En dan faciliteer ik dat. Dus ik stel gewoon vragen van hoe is het met jou? Dus ze tunen eerst in op mm-hmm. hun representantenrol. En ik stel gewoon vragen van hoe is het? Maar vaak moet je nog niks zeggen. Soms gebeuren er al bewegingen. Ja. Dat mensen vanzelf voelen, oeh, ik sta hier niet goed. Ik word naar achter getrokken. Mm-hmm. Of ik zak door mijn benen. Of ze nemen afstand van de koning of de koningin. Ja. Of er gebeurt van alles automatisch. En dan is de bedoeling dat er via vragen helderheid komt van wat gebeurt er hier, wat hebben die archetypes nodig. We merken ook vaak dat er blokkades zich tonen via archetypes, die dan eigenlijk helemaal geen archetypen zijn, maar een blokkade. En dat is heel vaak de vader of de moeder van degene die de opstelling doet. Mm-hmm. Dat vader en moeder nog eigenlijk het leven regeren. En dan kunnen mensen hun missie niet aanvatten als die nog op hun troon zitten, om het zo maar te zeggen. Ja. Ik vind het echt magisch werk, hè, opstellingswerk. Het is voor mensen die het niet kennen, je moet het misschien gezien hebben om te geloven, maar inderdaad, op het moment dat je in zo'n representantenrol stapt, dan neemt die energie die je representeert, neemt jou eigenlijk echt een stuk over. Hè. En dat toont echt heel mooie dynamieken het geeft heel mooie inzichten. Dus, fijn dat je daar ook mee werkt. Een andere tool die jij gebruikt is FKC. Ik ga nog eens lezen. Het heet Fundamenteel Kinesiologische Communicatie. Ja. Mondvol. Een mondvol, ja. Kinesiologie ken ik wel een beetje. Ja. Wat is FKC precies? Ja, het is eigenlijk ook niet toevallig op mijn pad gekomen. Dat is een jaar of 3, denk ik, geleden. Toen had ik mijn Achillespees gescheurd. Ik herinner me nog goed. Ik was toen nog lesgeven, ook in het onderwijs als interim. Ik was eigenlijk wel wat moe en ik zei 's morgens, ik wil eigenlijk vakantie, ik wil rust. En ik heb 's middags de rust gekregen en Achillespees gescheurd, dus je moet wel oppassen wat je zegt. Ja, het formuleert. En ik dacht, ja goed, dan kunnen we waarschijnlijk niet werken, maar ik ben nogal misschien een koppige en ik probeerde toch maar verder te werken. En mijn computer crashte de dag nadien of 2 dagen nadien. Wat is dat? Ik had nog wel via een andere computer een mailing gestuurd naar de buitenwereld dat ik plat lag. En blijkbaar was Christine Mechelmans, dus die de opleiding geeft rond FKC, ik had er al veel over gehoord dat een speciaal iemand was. Die kreeg blijkbaar mijn nieuwsbrief ook aan en die schreef terug van ja, er is eigenlijk wel iets meer aan de hand dan alleen die Achillespees. En mijn gidsen zeggen dat ik dit moet schrijven, terwijl ze dat normaal nooit niet doet of deed. En ja, het was eigenlijk een soort transformatieproces dat ik letterlijk en figuurlijk werd platgelegd, omdat ik anders die transformaties die bezig waren niet zou aankunnen. Mm. En ik had al heel veel van haar gehoord, dus ik heb uiteindelijk zo is dat contact ontstaan. En ja, werd ik toch geboeid door wat zij bracht. En ik ben nog heel sceptisch, maar het feit dat zij een klassieke arts is van opleiding en ortomoleculair geschoold is als arts en zich dan ook een heel geaarde vrouw en toch tegelijkertijd ook met bewustzijnsontwikkeling en spiritualiteit bezig. Ik dacht van ja, als ik dit nu niet geloof, iemand die zo geaard is en dan heel wetenschappelijk onderbouwd is en toch ook met die dingen bezig is, ja, dan hoef ik daar helemaal niks meer in te geloven. Dus ik moest toch mijn weerstanden op die zaken aanpakken. En dus zij heeft eigenlijk de klassieke kinesiologie verfijnd. Dus ze heeft eigenlijk gechanneld met haar begidsingen, of haar gidsen, en heeft ze eigenlijk dus nog veel informatie te weten gekomen via die channeling
over mogelijke valkuilen van klassieke kinesiologie. Dus klassieke kinesiologie is dat je eigenlijk gaat communiceren via je lichaam, via spiertesten, ja. Met je onderbewustzijn, met je wetend deel, het deel in jou dat weet. En je lichaam kent de antwoorden, dat is net zoals bij opstellingen. Je lichaam voelt de antwoorden, maar we zitten vaak te veel in je mind en dan luisteren we niet naar wat dat lichaam ons wil vertellen. Ja. En zij heeft eigenlijk dus die klassieke kinesiologie verfijnd, waardoor dat je ja, nog gedetailleerder kunt testen. En je gaat eigenlijk in communicatie met je onderbewustzijn via spiertesten. Ja, spiertesten. Met je onderbewustzijn, met je wetend deel. En je gaat via die testen gaat je naar de wortels. Naar de wortels van je probleem, je klacht, je issue, waar dat je iets mee te doen hebt. En dat kan echt van alles zijn. Dat kan een fysieke pijn zijn, maar dat kan ook iets rond relaties zijn, rond elk mogelijk thema. Dus dan gaan we. Je kunt eigenlijk een beetje vergelijken met domino-blokjes. Als je die allemaal achter elkaar zet, een bepaalde klacht, ik noem er iets, migraine. Dat heeft nooit niet, of bijna nooit niet, één oorzaak. Er zijn altijd meerdere oorzaken van een bepaalde klacht of issue waar je last van hebt. Maar je gaat dus via die FKC gaat je naar de wortels gaan, dus de laatste blokjes van het rijtje, waardoor dat alles mee kan omvallen. En, terwijl als je alleen maar een beginnende domino-blokje aanwerkt, dan is de wortel niet weg. Ja. Het is een heel zachte manier, je moet ook niks herbeleven. Ja. En je gaat naar de wortels. En ja, sindsdien werk ik eigenlijk in individueel coachingen of bijna alleen nog met FKC. Ja, dat klinkt heel boeiend. Ik heb wel beperkte ervaring met kinesiologie. Ik vond dat al ook redelijk fantastisch. En klinkt heel veelbelovend. Ik zou eigenlijk wel een keer willen langskomen bij jou. Misschien moet ik dat maar gewoon eens doen. Nog iets wat ik eigenlijk wel graag even kort met jou wil over spreken, is jij bent ook wel een beetje bekend met het werk van Joe Dispenza. Het, het gaat over van alles natuurlijk, hè, maar wat ik het over wil hebben is onze kracht om ons eigen leven te manifesteren, hoe groot die is. Dat we eigenlijk echt zelf vanuit onze eigen gedachten onze volledige wereld creëren. Dat is toch een beetje, denk ik, wat Joe Dispenza ook zegt. Klopt dat in jouw beleving? Ja, het is net zoals ik ook bij de kinesiologie wil, of opstellingswerk, je bent een stuk geprogrammeerd. Dus al hetgeen dat je fysiek, energetisch, emotioneel meegemaakt hebt als kind, maar ook zelfs in de zwangerschapsperiode, daar ben je een stuk geprogrammeerd, ben je eigenlijk niet meer je zuiverste zielen zelf. En die programma's zitten in het onderbewustzijn. Die zitten in het onderbewuste. Ja. En ja, om u, dan zijn natuurlijk methodes om te herprogrammeren en die blokkades weg te nemen, dat je terug je vrije zelf kunt zijn. Maar dat is natuurlijk een weg. En Joe Dispenza, onder andere, ook andere, Greg Braden, Roy Martina, zijn heel bekende die ook met kwantumwerk bezig zijn. Ja. Dat je eigenlijk emotioneel en energetisch u dient dagelijks te verbinden met de beste versie van uzelf, wat die ook is. En die is nog mooier dan dat je denkt meestal. Ja, ja. En hij heeft eigenlijk gewoon wetenschappelijk aangetoond hoe dat werkt. En heel kort samengevat gaat dat over hart-brein-coherentie, om hart en brein in alignment te brengen. En dat er dan dus nieuwe hersenverbindingen worden gecreëerd in de hersenen. En waardoor dat je je binnenwereld shift en daardoor ook je buitenwereld daarmee kan gaan resoneren met wat je innerlijk bevrijd hebt van jezelf. Ja. Fantastisch. Maar dat is eigenlijk ongelooflijk, hè, die programmeringen, die conditioneringen die in ons onderbewustzijn zijn opgeslagen. Van daaruit gaan we eigenlijk ons leven gaan manifesteren. En als daar pijn en verdriet en dergelijke zitten, dan gaan we eigenlijk constant van daaruit die dingen opnieuw in ons leven gaan brengen. Hè. En dus eigenlijk met FKC onder andere ook en met opstellingswerk, de dingen die jij aanbiedt, kun je daar inzicht op krijgen en kun je eigenlijk gaan
een stukje deprogrammeren, als ik het goed begrijp. Ja. Ja. Ja, het belangrijkste wat ik er zelf eigenlijk in ontdekt had vroeger, toen ik zo zelf nog meer in dat verwerkingsproces zat, toen was ik eigenlijk zoveel ontvolgen en boeken aan het lezen en cursussen en dit en dat. En dus dat innerlijke werk eigenlijk te doen, dat opruimwerk, dat is natuurlijk, dat is nog niet direct klaar, maar het viel mij... dus dat is Judy Spenza onder andere mij wel duidelijk gemaakt van... Dat innerlijk opruimwerk is noodzakelijk, dat heb je wel te doen, maar doe dat in de zijlijn en leg je focus op je afstemming, op je visioen, op je quantum beste versie van jezelf, op je visualisaties, op je doelen, waar dat je naartoe wilt. Omdat als je je focus volle bak op het opruimwerk legt, dan zit je in emotionele lagen waardoor je trillingsfrequentie zakt. En als je trillingsfrequentie zakt, is het moeilijker om te manifesteren. Ja. Dus je hebt het wel aan te pakken, maar leg ook je focus vooral op het kwantumwerk of op waar je naartoe wilt, je visioen, je dromen. En in de zijlijn doet je opruimwerk. Ja, dat vind ik wel een mooie, om het inderdaad op die manier te bekijken. Ja. Dank je wel. Dus jouw praktijk, het Aiko-huis, bevindt zich in Geel. Ik had dat waarschijnlijk nog niet gezegd. Waarvoor kunnen mensen allemaal bij jou terecht? Om dat even op een rijtje te zetten. Ja, dus individuele coachingen. Dus werk ik hoofdzakelijk met de FKC. Dat is eigenlijk voor iedereen bedoeld. Mensen die op een of ander thema klacht. Wat het ook is, dat is heel breed. Het kan iets emotioneel, iets energetisch, iets biochemisch, iets fysiek zijn. Dus waar dat mensen gewoon blijvend last van hebben, wat het ook is in hun leven of zoiets. Dus dat doe ik, dat is eigenlijk voor iedereen. Dat is niet specifiek voor een bepaald doelpubliek. Ja. En daarnaast geef ik dus de training en de modules van het ontdekken van uw unieke zielstalent, de code en uw levensmissie. Hoofdzakelijk wel bedoeld, dus ik merk wel dat mijn doelpubliek coaches, healers, potentiële coaches, healers, energetische werkers, lichtwerkers, zielswerkers, hoe dat je het ook wilt noemen, zijn. Dus die daar ofwel al mee bezig zijn, maar die ook voelen dat ze nog stappen hebben te zetten in dat bevrijding van hun potentieel, om nog stappen te zetten in het ondernemerschapstuk. Want dat hoort er ook bij als je van je missie... uw shop ook wilt maken, uw inkomsten wilt maken. Dus daar begeleid ik ook mensen in, dat ze ook een waardevol traject kunnen leren uitwerken vanuit hun zielskwaliteiten. Maar ook mensen die nog niet gestart zijn en die voelen, ik heb gisteren ook nog een webinar gegeven, was een vrouw van 60 jaar, was gepensioneerd en was geïnteresseerd om de cursus te komen volgen, omdat ze voelde van, ik wil alles nog wel uit mijn leven halen. En eigenlijk zei ze van, ik wist op mijn 7 jaar eigenlijk al wat ik hier kwam doen. Ja. Ik heb er nooit niet echt naar geluisterd. Dus mensen die hun zielsmissie willen ontdekken of hun potentieel willen bevrijden, daar zijn aparte losse modules voor, maar er zijn ook lange trajecten voor, een heel jaar traject. En zeker dus gericht naar mensen die ook begeleidingswerk op een of andere manier willen doen. Ja. En dan doe ik 1 of 2 keer per jaar doe ik ook nog een retreat. Dus dat is een 4-daagse. Dus dat noemt de reis naar jezelf. Dus daar gaan we 4 dagen marineren in onze essentie. En dat is een heel rijk programma. Dat is grondingswerk. Ook visualiseren. U terug gaan zien waar wilde naartoe. Welke stappen heb je daarin te zetten. Dus de mensen die een stuk willen herbezinnen, heroriënteren in een heel natuurrijke omgeving. Ja, mooi. En het laatste is vanuit de training dus die ik geef, de langere training, is nog inner power ontstaan. Dus een inner power is gestart vanuit de training die ik geef. En doen we dus online en live maandelijks sessies met meerdere coaches. Zowel mensen die de training bij mij volgen als andere coaches, om thema's aan te bieden naar mensen ter inspiratie rond bewustzijnsontwikkeling, spiritualiteit, energie, welzijn, dus heel breed. Ja, fijn. Dankjewel. En het mannenwerk uiteindelijk en het mannenfestival, hoe ben je daarbij terechtgekomen?
Ja, dat was ook weer gestuurd door het universum. Ik ben, lang is al 6 jaar, 7, ik weet niet meer, had ik af en toe interims in het onderwijs. Ik gaf godsdiensten, want ik kon niks of ik mocht niks anders geven. En er kwam iemand binnengewandeld in de school en leerkracht zedeleer. En wij keken zo eens naar elkaar. We voelden iets, ik weet niet waar, maar wij keken en we hebben niks gezegd. Een paar dagen of een paar weken later komen we elkaar terug tegen in de lerarenkamer. En ja, zo is er een gesprek gekomen en ontmoeting. En was dat precies een ook soort van zielsconnectie, iemand die je eigenlijk al op een of andere manier anders kende. Mm. En Tim kende Erik, ook al. Ik had al eens een keer yoga gevolgd. Of emotioneel lichaamswerk ook een keer al eens een dag of avond rond gevolgd. En Erik was met Tim gestart met het mannenfestival, of met het idee om een festival op te richten. Mm-hmm. En Tim, en zo ben ik er eigenlijk ook bij terechtgekomen. Ja. Ja, Erik, dan komen we bij jou terecht, hè. De bezieler van het Mannenfestival, inderdaad. Nu, voordat we het daarover hebben, wil ik graag ook even jouw verhaal horen. Want jij komt ook uit een heel andere achtergrond. Hè? Dus jouw onderneming heet Asaya. Ja. Wat deed jij vroeger? Ja, ik was bedrijfsleider van een KMO-bedrijfje in Herentals. Mm-hmm. Ik verkocht voeding aan supermarkten en horeca. Ja. En op laatste had ik 12 mensen in dienst. Met vrachtwagens die de producten uitvoerden. Mm-hmm. En ik denk dat ik daar toch wel bijna 25 jaar mee bezig geweest ben. Maar de laatste jaren voelde ik dat er heel veel druk op kwam omdat ik ook begonnen was met yoga en emotioneel lichaamswerk. En dat rijmde zo naar meer. Ja. Het is een andere wereld. Ja, wat ik voelde, hè, overdag bij wijze pizza's verkopen en, ja, en ijscream. En s'avonds over gezondheid en balans. En ik voelde mezelf zo'n beetje hypocriet. En heb ik het bedrijf goed kunnen verkopen. Mm-hmm. Hoe ben je daar op een gegeven ogenblik bij terechtgekomen bij yoga en emotioneel lichaamswerk? Yoga had ik al vroeger leren kennen. En mijn eerste lerares, ik denk een 30 jaar geleden, die gaf hatha yoga in de Progezaal hier in Babbel. Bij bepaalde oefeningen voelde ik vibraties in mijn lichaam. En ik was er heel verbaasd van. Ik zeg, wat is dat eigenlijk? Dat is jouw energie. Zeg, energie. Ik kon dan niet. Ja, dat is jouw energie. Oké. Okay, ja. Dus ik nam me wel aan dat ergens. Hè. Ja. Dus dat was zo mijn eerste kennismaking met yoga. Hatha yoga. Met hatha yoga, ja. Ja, mooi. Mooi. Je vertelde mij tijdens het voorgesprek dat je ook in het begin daar vooral naartoe ging voor de asanas, de lichaamsoefeningen en zo. Maar er was ook een spiritueel aspect bij de yoga, wat dat in het begin jou niet echt zo heel erg interesseerde, denk ik. Hè? Ja, dus ik ben heel mijn leven zo wel bezig geweest met gezondheid. En wat maakt de mens gezond en balans? Wat is dat juist? Dus bij mij was voeding en bewegen heel belangrijk. Ja. En dat spiritueel plaatje kwam helemaal niet aan bod. Mm-hmm. Dat was zo precies niet de picture. Ja. En tijdens de opleiding kregen we ook die spirituele kant te zien. En noemen we dat de sadhana. Hè, dus de ochtend bij de kundalini yoga. Dan zing je mantra's. Mantra of the soul. Je doet oefeningen. Je doet een pranayama. Mm-hmm. Dus dat duurt verschillende uren. Maar voor mij was dat ook zoiets. Daar zat zoiets van godsdienstig, alleen zoiets van, ja, nee, wat is dat hier? Ik begreep dat niet goed. Ja. En ik stelde dat aan mijn lerares de vraag over. Zeg, ik kom voor de asanas, ik kom voor de oefeningen, mm-hmm, voor gezondheid. Ja. Zegt ze, maar dat zit wel bij in de yoga, maar je doet ermee wat je wilt. Ja. Hè? Ze liet me daar heel open in. Ja. En dan jaren, dus heeft dat zich door die opening, is dat wel verder gecultiveerd. En, mm-hmm, kon ik me er ook wel voor openstellen. En ja, nu is dat helemaal veranderd. Ja. Zit ik aan een andere kant. Ja. Maar door
door dat niet af te dwingen, is me daar wel is dat toegestaan. Was het mezelf dat is, toegestaan. Dat is wel mooi, ja. Had ze het inderdaad opgelegd en dit is deel ervan en je moet het echt dan... Zou de weerstand misschien te groot geweest zijn, had je misschien helemaal gestopt met yoga. Zou jammer geweest zijn. Ja. En het emotionele lichaamswerk, hoe is dat op jouw pad gekomen? Ja, jaren terug. Tijdens een huwelijkscrisis ook, een relatiecrisis. Ik liep vast. Ik had alles wat ik graag had. Ik had een mooi huis, ik had centen, ik had twee gezonde zonen, een mooie vrouw. En toch voelde ik me niet gelukkig. Mm-hmm. Ik miste niet. En ik kon daar de vinger niet op leggen. Ja. En dan ging dat veel buiten mezelf zoeken, dat geluk. Ik dacht echt, dat ligt aan die vrouw, dat ligt aan dit, dat ligt aan dat. Mm-hmm. En dan een weekend over innerlijk kind, ja, kwam ik een van mijn nu collega's tegen. En hij zei, ik ga een opleiding volgen, emotioneel lichaamswerk. En ik vroeg erachter en dan ben ik zo een kennismaking gaan meedoen. En heb ik me daarvoor ingeschreven. Mm-hmm. En daar is natuurlijk die wereld voor mij helemaal opengegaan. Ja. Bijzonder wat een relatiecrisis kan doen. Hè. Ik hoor het bij jullie twee. Bij mijzelf was dat eigenlijk ook het begin van mijn eigen persoonlijk ontwikkelingsproces. Dus dat is bij ons alle drie het geval geweest, eigenlijk, als ik het zo hoor. Dus voor mensen die nu luisteren of kijken en die in een crisis zitten, een hart onder de riem, het kan deuren openen. Ja, en ook wel een mannenweekend, hè, bij Odilon. Toen mijn therapeuten, we zaten in relatietherapie. Mm-hmm. En Lieve Valvekes, zij was klassiek geschoold en ook alternatief, dus lichaamswerk en psychologie. Zegt, Erik, je zou toch wel eens een mannenweekend moeten meedoen. En ik keek aan zo'n mannenweekend. Wat ben ik dat? Voor de vrouw? Ben ik getrouwd? Ja. Ik wist dus totaal niet wat hij het over had. Nee. Dat is rond persoonlijke ontwikkeling. Je zou dat wel kunnen gebruiken, denk ik. Ik zeg oké. En is er een nummer? Bel hem maar naar. Misschien, want ik denk dat dat een van deze weken is. En zo belde ik dus namiddags naar Odilon. En hij zegt, ja, er is nog plek, zegt hem. Dat is Odilon Metz. Odilon Metz. Ja, die nu ook nog op het Mannenfestival workshops doet. En zo. Juist. Ja, fijn. Ja. En daar is voor mij wel iets opengekomen. Ik kwam daar in mijn vestje aan, lekker zakenman. En ik wist totaal waar ik me kon verwachten. Ja, en die andere mannen die waren al langer met die dingen bezig. En die konden mij daar wel in accepteren. Die zagen op een of andere manier wat ik nog stond. Mm-hmm. En die hadden er heel veel mildheid rond. Dus en daar is mijn proces begonnen van mannenwerk en dus persoonlijke ontwikkeling. Hè. Ja, fijn. Ik wil graag nog even terugkomen ook op het emotioneel lichaamswerk. Kan je ons daar iets meer over vertellen? Wat houdt het in voor mensen die echt geen flauw idee hebben wat lichaamswerk is? Ja, wel, wat ik dagelijks tegenkom met mensen te werken en ook met groepen, is dat mensen ver van hun gevoel zitten. Dus het voelen zelf. Dus het is echt in een mindcultuur. Denken, beredeneren, analyseren. Maar dat voelen is wel op de achtergrond gekomen bij veel mensen. Mm-hmm. En doordat dat een beetje wegvalt, kunnen mensen zich altijd niet uiten. En kunnen zich niet uiten wat ze nodig hebben. Ja. En wat ik deze week nog tegenkom in een groep, die was de negende avond, dat zijn een trajecten van 10 weken dat ik geef. En een van die deelnemers, die had dus was een structuur waar ze een blinddoekop hadden. En die, doordat ze een blinddoekop had, durf ze bepaalde geluiden maken en bewegingen maken. Ja. En dat voelde voor haar alsof ze terug een kind was. Als ze zo terug mocht. Of ze dat nu wel mocht. Zo die toelating krijgen. Zichzelf toelating geven. Hmm. En dat merk ik dus heel veel aan mensen. Zichzelf ermee kunnen zijn. Doordat ze niet voelen wat ze graag willen. En wat ze nodig hebben ook. Ja.
Ze zijn zo afgesneden van wat ze werkelijk nodig hebben, dat ze ook geen hulp kunnen vragen, want ze weten niet goed wat ze nodig hebben. Mm. Ik vraag dat dikwijls ook, hè. Wat zou jou nu kunnen helpen nu? Als je zo, als mensen in emotioneel zijn, of als ze hulp nodig hebben, wat is dat dan juist dat je nodig hebt? En dat is voor mensen heel moeilijk dan. Ja. Om te voelen, wat is dat dan? En zo is te meer, dat is mijn ervaring ook, zo is te dichter dat je bij jezelf komt, ja, zo is te meer kun je zelf ook die dingen geven. Ja. Want je weet heel goed, dat heb ik nu te kosten. Oké, ik weet hoe ik mezelf dat kan geven. Mm-hmm, mm-hmm. Dus dat is een manier om heel dicht bij jezelf te komen. En niet van, het ligt buiten mezelf. Ja. Want dat is waar we heel veel... Wat ik heel veel zie bij mensen die gaan hun geluk die bij hun partner leggen of bij hun gezin leggen en ja. Of bij hun werk of identificeren zich met die dingen mm-hmm. en denken dat dat hun gelukkig maakt. Ja. En als ze meer en meer bij hun eigen komen, die kern in zichzelf, waar alles is eigenlijk, mm-hmm. dan komen ze thuis. Hè? Ja. Ja, heel fijn. En werken jullie met oefeningen? Werk je ook manueel op het lichaam? Ja, dus we werken via beweegstructuren, soms is dat met muziek, uh-huh. Contactoefeningen. Dus emotioneel lichaamswerk heeft zo 4 pijlers, hè. Bewegen, ademen, voelen en dan ook geluid maken. Uh-huh. En contact, dus oogcontact, handcontact. Want daar zit ook heel veel gekwetstheid bij mensen. Dus zeker met corona. Hoe mag ik aanraken? Mm-hmm. Kan ik aanraken? Hoe is dat om aangeraakt te worden? Ja. Kan ik dat nog toelaten? Mm-hmm. En als we daar in de vertraging gaan en we gaan de mensen, we geven die ruimte en die veiligheid om daarin te mogen onderzoeken, hè, in die verschillende vormen van contact, dan merken ze dat er zoiets hersteld wordt, zo van, dat is in zo'n speelstructuren of zo'n avonden, dat zijn als het ware experimentele avonden om daar terug mee aan de slag te gaan. Om die achterstand die we daarin opgelopen hebben, om dat in te halen. Ja, zo. Mooi. Ja. Ja, heel veel mensen hebben, dat ervaar ik toch, een tekort aan fysieke aanraking. Hè. Zolang dat we kind zijn, dan krijgen we van overal fysieke aanraking. Hè. Dan is dat allemaal oké om kinderen te knuffelen en te aaien en zo. Maar een keer dat je volwassen wordt, dan is dat in onze maatschappij precies voorbehouden voor een koppelrelatie of zo. Maar echt, ja, we elkaar echt aaien, aanraken en zo, buiten zo'n relatie, we zijn dat niet gewend. Hè. Ja, en hier inderdaad is dat, kan dat. Mensen zeggen dat, ja, je komt er precies thuis. Hè, en dat, dan kunnen ze elkaar een knuffel geven. Dat is niet verplicht, maar dat kan. Mm-hmm. Die ruimte is er. Ja, ja, fijn. Je mag er. Mm-hmm. Mooi. Het mannenwerk dan. Hoe ben jij? Ja, je vertelde al Odilon Metz. Dat was jouw eerste aanraking daarmee. Ja, we hebben mannenweekends gedaan. En dan door dat lichaamswerk ook natuurlijk veel gemengd werk. Ja. Dan met Dirk de Smet heb ik ook wat mannenwerk gedaan, mannenavonden, mannendirecten. Mm-hmm. En dan vroeg Arjan Verschuren van het Wildeman Festival. Die vroeg of ik trainingen wou komen geven op het Wildeman Festival. Dat is een festival in Nederland, denk ik, hè? Ja. Ja. Ja, dat is denk ik ondertussen al 6 jaar geleden. En ik zag direct dat hoe waardevol zulke bijeenkomsten zijn. Mm-hmm. Dat waren toen het eerste festival dat ik met hem meedeed, waren denk ik 100 man. Het tweede was daar al 130, 150 man. En het laatste, denk ik, het vierde dat ik nog meegedaan heb, zaten al aan 250 mannen. En het tweede festival vroeg ik aan Arjan, zeg Arjan, dat zou hem in België ook nog... Hey, dat is echt wel iets dat in België ook wel kan. Hij zegt, ja, maar zegt hem, één festival voor mij is wel genoeg, ze zegt hem. Mm. En ik begreep dat niet goed. Dat moment, maar nu begreep ik dat wat beter. Ja, ik kon wel iets bij zien, om dat inderdaad in goede banen te brengen. Ja, maar er was een zaadje geplant bij jou om hier in België ook zoiets te doen. Ja, en dan ben ik op zoek gegaan naar de mannen overal. Ik verkondigde dat van de daken, hè, van mannen, dat zou ik graag doen. Ik kwam Nobby tegen op een festival en ik zei, Nobby, ja meneer, zegt hem, ik steun jouw project, maar dat is niks voor mij. En zo waren er nog mannen. Ja. En dan kwam ik bij Tim
bij een optreden. En Tim zei ja, en zo kwam Peter er daarna nog ja. bij. En dan nog Dennis de Ridder en Gert. En wie heb ik, we zijn nog vergeten, dat is nog één, denk ik. Ja, de Wouter, Joris. En Joris. En Wout. Ja. Dus zo, ja, en daar zijn we al het eerste jaar gestart. Mm-hmm. En hoe zag het eruit in het begin? Wat was het concept? Wat wouden jullie brengen eigenlijk met het Mannenfestival? Ja, vooral een draagvlak waar mannen zich konden ontmoeten en konden ontspannen. Ja. Ja. Ik had zelf de ervaring van een vader die ja, met zijn gevoelens niet goed kunnen blijven geweest, hè, zo niet moeilijk mee kon handelen. Ik had een brave vader, maar een afwezige vader. Ja. Dus ik heb heel mijn leven gevoeld hoe dat is om zo dat te missen. Die man die er is, die als steun. Ja. En op zo'n mannenfestivals had ik dat heel fijn gevonden om daar me daar laten in te steunen. Dus ik wou dat zeker doorgeven. Wat ik zo zelf gemist heb, kon voelen wat dat mij gebracht had. Mm-hmm. Dit is waar we. Er zullen veel mannen mee. Door het werk dat ik al deed, mijn MSJ Lichaamswerk, zag ik dat dat iets terugkerend was. Ja. Mannen hebben mannen nodig ja. en vrouwen hebben vrouwen nodig. Mm-hmm. En het eerste festival was bewust man. Bewust man zijn. En dus, dat was onze titel. Ja. Zo in uw kracht komen te staan, uw leiderschap, innerlijk leiderschap, dat activeren. Mm-hmm. En ondertussen zijn we nu dit jaar aan de vijfde editie, hè, met een vol programma, ja. met een dag extra, met een Mind the Business modellen, met een jongereninitiatietraject. Mm-hmm. Dus we zitten volledig full, 350 mannen zullen er zijn. We hadden 333, maar met vrijwilligers die er nog bij komen. Ja. Dus het is enorm, de mannen willen hierbij zijn. Dus, Het is ongelooflijk hoe dat het gegroeid is op die 5 jaar tijd. Ja. 350 mannen zeg. Wauw. Ja, proficiat. Het is al van dat zaadje die geplant geweest is op het Wilde Man Festival tot 5 jaar later een festival hier in België van 350 mannen. Waar gaat het door? Sint-Joris Weert. Ja, in de Kluis. Ja, in de Kluis. Ja. Scoutsterreinen. Hè? Ja. Ja, ik was er vorig jaar ook bij. Het was een fantastische ervaring om erbij te zijn. Toen waren we met 250, denk ik. Dat was ook al een heel grote mannenenergie om zoveel mannen samen te hebben. Dit jaar zijn er nog 100 meer zijn. Mm-hmm. Ja, fantastisch. Om misschien toch nog wat meer een beeld te geven aan de mensen die er nog geen beeld van hebben, van wat dat dan is. Want je hoort festival. Als ik festival hoor, dan denk ik spontaan aan muziek en bier. De muziek is er ook wel op mannenfestival. Bier is er niet. Maar waar gaat het eigenlijk over en wat gebeurt daar allemaal? Ja vooral het festival staat voor verbinden. Hè, verbinding maken, ja. contact maken samen, te zakken bij elkaar, dat je steun kunt vinden bij andere mannen, hè, mm-hmm. daar zijn, zonder dat er iets moet. Hè. Dus er zijn heel veel workshops. Per dag zijn er ongeveer 3 blokken. Met 10 tot 15 of 18 workshops. Met heel veel trainers. Dus je kunt heel veel kiezen. Hè. Je hebt heel veel keus. Welke workshop past nu voor mij? Ja. En dat zijn heel uiteenlopende thema's ook. Mm-hmm. Dit jaar hebben we ook gekozen voor terugkeer. Het konings, samen naar koningschap vanuit het hart. Omdat zo meer vanuit een wijgevoel van een, moet ik dat zeggen? Als we zo samen naar koning willen gaan, dat is een weg om daar naartoe te gaan. We werken dan ook vanuit de archetypen. En het eerste archetypen is de wilde man. Ja. De wilde man is die pure man die er op zijn manier er mag zijn. En zo dat ongerepte. Mm-hmm. Dat we daar terug mogen wakker maken. Tweede archetype is de minnaar, het voelen ook. Hè, wordt ook wel eens het stuk waar we mogen voelen. Het recht om te voelen. Mm-hmm. En het derde is dan de krijger. Hè, de krijger die opkomt voor liefde. En niet voor te vechten, maar opkomt voor dat voelen ook. En dan komen we bij de koning. Dat is zo meer het dienende. Hè, we hebben we kunnen dat koningschap in ons eigen leven creëren. In het gezin, in het bedrijf. In de dingen die je in de wereld zet. Ja.
En, maar dan kom je meer van, als we bij het hart komen, bij de koning, dan is dat meer vanuit samenwerken en, mm. en elkaar helpen en een dienende rol. Niet meer van ikke. In die vorige zit meer dat die eigen behoeftes. Ja. Want die eigen behoeftes meer vervuld zijn, dan komen bij dat wij. Oh ja, mm-hmm. we hebben daar geen honger meer op dat onderste. Ja, daar zit een voldaanheid op. Mm-hmm. En dan kunnen we veel gemakkelijker gaan geven. Ja. En het festival staat vooral om mannen daar om kennis te laten mee maken. Want dat is een weg naar dat koningschap. Ja. Hoeft dat daar dit jaar nog niet te zijn, ja. maar dat je daar eens van kunt proeven. Mm-hmm. Dat dat bestaat. Mm, mooi. Peter, ik denk dat jij je vooral bezighoudt ook met de workshops en de planning. En het, kan je ons even een inkijk geven? Wat voor soort workshops kunnen mannen verwachten? Ja, ik denk dat er een stuk of 80 of 90 workshops zijn. Ja. Dus het is kiezen nu. We nodigen een man ook wel uit om een mens zelf gewoon te voelen. Want je kunt van tevoren wel eens... Het kan allemaal heel boeiend zijn, maar het is ook altijd wel de oefening van voel wat nu passend is, dat je niet gaat consumeren. Maar de workshops zijn heel verschillend. Er zijn vier accenten eigenlijk en in sommige workshops zit één accent, in andere workshops zitten vier accenten. Dat zijn eigenlijk de elementen, aarde, lucht, water, vuur langs de ene kant. Maar ook emotioneel, energetisch, fysiek, spiritueel gericht. Dus het is een mix van die thema's. Mm-hmm. En dat kan gaan van yoga tot sport, natuur, wandeling, blote voetenwandeling, een temascal, een zweethut, mm-hmm. Intimiteit in relaties, dromen manifesteren, werken met je archetypes. Het is heel, heel uiteenlopend. Dus wel heel aardende workshops, bijvoorbeeld ook taiko, drums, ook echt met het lijf, rauwe mannelijkheid is in een workshop. Dat zijn heel, heel uiteenlopende thema's. Maar ook sommige zijn meer praatgericht, dus verbindend gericht, andere zijn meer informatief. Dus het is een hele brede waaier. En daarnaast zijn er nog een aantal gemeenschappelijke workshops, die niet verplicht zijn, maar die... waar dat dus heel de bende wordt op uitgenodigd. Ja. Heb ik vorig jaar ook aan meegedaan, vond ik heel krachtig om met zo'n grote groep samen iets te doen. Ja, heel fijn. Het is inderdaad voor elk wat wil. Het is soms een beetje het gevoel van kiezen is verliezen. Maar ja, het is zoals je zegt, je kan op het moment zelf gewoon invoelen van waar heb ik nu het meest... Ja, en we voelen ook wel in die groei, dat zal de nieuwe uitdaging waarschijnlijk zijn van... Dus nu hebben we alleen dat festival en we zijn ook wel aan het zoeken van hoe kunnen we... Dat dat niet alleen bij dat festival moet blijven voor de mannen. Er zijn al veel mannencirkels uit het mannenfestival ontstaan. Dus dat mensen ter plaatse waar ze wonen, maandelijks of om de zoveel weken, ook een mannengroep. Dus dat het niet alleen bij dat festival blijft. En daar zijn we nog in het zoeken van hoe kunnen we dat nog wat meer vorm of bedding geven. Hè. Ja, klopt. Er zijn heel wat mannencirkels al ontstaan vanuit de bedding van het mannenfestival eigenlijk. Hè. Dat is heel mooi. Sowieso ook het mannencirkelsnetwerk groeit enorm, denk ik, de laatste tijd. Dat is heel fijn. En ik ben daar zelf ook heel erg mee bezig, maar ik wil ook wel eens met jullie spreken over mannenwerk. Waarom is dat zo nodig dat wij als mannen met elkaar verbinden? Want je kan ook zo'n festival met heel interessante... dezelfde workshops, of grotendeels dezelfde workshops doen met vrouwen erbij. Je kan ook gemengde deelcirkels bijvoorbeeld, zijn ook heel interessant. Maar het is ook echt wel een meerwaarde om met mannen onder elkaar samen te komen. Hè. Ja, ik wil daar iets over zeggen. Ja. Wat mijn idee was vroeger over mannen, waren de mannen gemakkelijk concurrenten. Mm-hmm. Die moest ik toch altijd zo met één oog bekijken. Zo. Ja. Dat er niet met mijn vrouw ging lopen of met mijn werk. Of, En ik heb daarin geleerd dat je mannen heel goed kunt vertrouwen. Dat je kunt laten steunen door mannen. En dat is een heel ander gevoel. Hè, van, nu voel ik me heel veilig bij mannen. Vroeger was dat altijd onbekend. Ik had dus mijn eigen vader niet goed... Ik had er geen goede verbinding mee, ik kende hem niet. En vandaar dacht ik, dat is concurrentie. Ja.
Maar ik heb geleerd dat mannen heel goed te vertrouwen zijn en enorm veel steun van mag ontvangen. Mm-hmm. Zeker als je er voor open staat. Ja. Dat is een grote meerwaarde in mijn leven geworden. Ja, ik herken het ook wel voor een groot stuk. Ik denk dat het ook wel mee te maken heeft dat veel van ons wel grotendeels worden opgevoed door vrouwen. Niet alleen de moeder, maar ook grootmoeders, ook op school. Vooral vrouwelijke leerkrachten. Eigenlijk heel veel ja, van de entourage van een kind is vrouwelijk, hè, waardoor dat het mannelijke zo wat vreemd is. Hè. Ja, en dan krijg je dus dat de vader afwezig is. Wat zie je dan? Dat die moeders heel dominant moeten zijn om dat onder controle te houden in die gezinnen. Zeker, ik kom met een gezin van 5, ja, dan heb je als het ware een manier te vinden om dat in bedwang te houden. Mm-hmm. Zij wisten geen andere manier om dat met strenge hand te en mijn vader die was er niet om dat te reguleren. Ja. Dus dat we misten die kant. We hadden maar één. Ik als zoon had maar één kant gezien, dat was mijn moeders kant. Zo. Mm-hmm. En vandaar ben ik ook zo in het leven gestapt, ben ik ook zo'n vrouw gaan zoeken. Ja. En ben ik ook zo in het leven komen te staan. Juist dezelfde manier dat mijn vader dat deed. Ja. Totdat ik zei, maar dat klopt hier niet. Dat ik wakker ben. Ja. Dat klopt helemaal niet, dat beeld dat ik meegekregen heb. Ja. Dus en dan begint die deprogrammatie. Mm-hmm. En dat kun je op zo'n festival en zo'n mannencirkels om aan andere mannen ook getuigen over hun eigen processen. En zeggen, oké, ik zit hier niet alleen. Ja. Dat we je erkenning kunnen horen. Dat is ook bewust gescheiden eigenlijk, dus alleen mannen, omdat... dat toch meer veilig het geeft dat mannen echt helemaal open kunnen zijn, want zet er maar één vrouw bij en je gaat anders praten en gedragen en dat werkt echt wel. Ja, dat viel mij ook op vorig jaar. Ik had ook echt het idee van zet hier één vrouw nog maar bij en de dynamiek gaat al helemaal anders zijn. En we horen dat vaak wel van vrouwen die toch zeggen van ik heb een andere man thuis gekregen na het festival, dus het doet wel iets om alleen met die mannen samen te zijn. Ja, zeker vast. Inderdaad, het thema van de afwezige vader is voor veel mannen wel herkenbaar, denk ik. Hè. Veel vaders waren fysiek er niet. Ook voor de dochters. Hè? Ook voor de dochters, ja, klopt. Vrouwen die... dagelijks komen die cliënten en dat het gevoelsleven niet helemaal in balans is, dat er geen regulatie op zit, is dat massa die link gemist hebben met hun papa. Papa was er ook niet. Die kon ook zijn gevoelens niet in expressie brengen. Dus dat is zo belangrijk ook voor de vrouwenwereld, dat wij als man onszelf mogen zijn. Ja. Dat wij ons kunnen uitdrukken, dat wij onze emoties kunnen beheren. Hè, dat wij kunnen onszelf zijn. Ja, inderdaad. Maar onze vaders hebben het niet geleerd van hun vaders. En die hebben het ook allemaal niet geleerd van hun vader en zo verder. Ja. Dus het is een beetje aan ons nu. Hè. De laatste jaren begint daar gelukkig eindelijk wat verandering in te komen. En kunnen we een stuk van dat afwezige vadersyndroom gaan helen bij onszelf en bij elkaar. Om er wel te kunnen zijn voor onze eigen zonen en dochters. En zo eigenlijk, En dat vind ik zo belangrijk, dat we dan nu ook in de opleiding MSC Lichaamswerk, dat daar ook veel therapeuten naartoe komen, de psychotherapeuten, die niet alleen kunnen praten, maar daarna ook die lichamelijk kunnen inzetten. Ja. He, dat lichaam niet alleen maar denken is, maar dat er ook dat voelen bij komt. Ja. Dat dus meer en meer aan waarde wint en het belang wordt daarvan ingezien. Ja. En dat is waar zo'n mannenfestival ook, dat was echt wel lijfelijk. Mm-hmm. Dat is echt wel contact maken. Ja, dat klopt. En ik denk dat dat voor ons mannen nog een stuk moeilijker is om terug echt contact te maken met dat lijf. Want we hebben dat als kind allemaal niet geleerd in de opvoeding. Alles wat dat emotioneel was. Voor een jongen is dat niet te emotioneel doen. Niet te kwaad worden, niet te veel verdriet hebben, sterk zijn, dat soort dingen. Dus er zit wel wat lading op, hè, als kind. En om dat dan als volwassen man allemaal te gaan ontleren, eigenlijk, dat het er allemaal mag zijn, die emoties, die al zo lang eigenlijk weggeduwd, onderdrukt geweest zijn. Dat is toch wel een proces. Hè.
Ja, en dat is nog een verschil tussen vrouwen en mannen. Hè. Mannen die kunnen gemakkelijker hun woede uiten, ja, maar minder makkelijk hun verdriet. Ja. Bij vrouwen is het juist andersom. Ja. Kunnen gemakkelijk hun verdriet, maar minder hun woede. Mm-hmm. En dat is allemaal conditionering. Ja. Dus hoe het geprogrammeerd is. Mm-hmm. Meisjes die mogen huilen, maar jongens die mogen niet huilen. Die moeten sterk zijn. Ja. Dat is het heel oud, maar dat bestaat nog altijd. Mm-hmm. Dat is, dus nu krijgen we daar eigenlijk wat meer... we krijgen een andere kijk op en we gaan het anders doen. Ja, ja. Maar wij zijn nog de generatie van een oude stempel. Hè? Mm. Dus wij nemen dat nog mee. Ja. We zitten nog in de wereld, onbewust. Dus dat is goed dat we aan onszelf beginnen, dat we daar durven naar kijken. En dat is de eerste stap, durven naar kijken en dan mee naar een workshop gaan, ja, hulp inzoeken, een festival, whatever. Hè? Ja, ja, ja. Het doet me eraan denken dat je vertelde tijdens ons vorige gesprek dat je ook het huilen herontdekt hebt in je opleiding lichaamswerk. Ja. En toen ben je er een eindje mee doorgegaan. Hè, toen, ja, ja. Dus, dat was mijn eerste mannenweekend. Of dat was toen, ja, ja, dus ja. Ik brak tijdens de tweede dag mijn lichaamswerk, brak ik op uit, dus ik begon te huilen. En ik wist echt niet van wat dat kwam, want mijn therapeute daarvoor had nog gezegd, Erik, ik denk dat jij bij veel verdriet zit. Nee, voel ik niks. Maar dat kan niet. Zijn ik content en gelukkig? Ja, oké, okay, maar je yangwaarden zitten heel hoog. Hè? Jij zit goed vast. En ik heb daar foto's van, want in onze opleiding zit de bodystructuur in. Dat kan je lichaam lezen. En als ik die foto's van voor en na zie, dat is ongelooflijk een verschil. Omdat mijn lichaam echt zo dat die energie vastheeft en daarna, 3 jaar later, dat terug los. Maar tijdens dat weekend begon ik dus te halen, dat brak ik open. En ik ben thuisgekomen en het minste begon ik te halen. Dus mijn vrouw zei het tegen mij en dat raakte me, er was iets gebeurd met mij. Ik heb 3 maanden aan een stuk... Ik ben nou elke dag gehuild. Ja. En mijn vrouw zei toen, ja, is dat nog wel normaal? Dit is dat wel gezond? Ja. Maar dat was een inhaalmanoeuvre. Ja, ja, ja. Maar na de regen komt de zon. Ja. Wauw. Het zegt veel over hoeveel, ja, hoeveel dat er opgekropt zat. Hè. En ik denk dat je daar zeker geen uitzondering in bent. Ja. Ja, wel mooi. Ja, het Mannenfestival, het is heel erg aan het groeien in de laatste jaren. Dit jaar, we zijn er net al, 350. En nog enkele tientallen mannen al op de wachtlijst. 30 al. Ja. En zien jullie nog uitbreidingsmogelijkheden naar volgende jaren toe? Er zit zeker nog een verlangen bij mij om daar nog meerdere mannen... alleen dus dat open te brengen. Mm-hmm. Hoe we dat praktisch kunnen en dat het nog, allee, dus nog behapbaar is voor iedereen. Dus dit jaar hebben we echt die grens gezet op 333 en met de vrijwilligers zal dat 350. Dus we gaan zien hoe de keuken daar, dus vooral de keuken, wat de flessenhalzen zitten. Ja. En we willen toch ook wel kwaliteit blijven geven. Maar het is toch ook wel een verlangen om dat groter te maken, om zoals de meer mannen dat dan kennen. Ja, ik zie wat de resultaten zijn. Ja. En dat is zo fijn. En daarmee, Peter, wat Peter zegt al, hè, van we gaan ook iets doen voor na het festival. Mm-hmm. Dat er iets opvolging is. Dat er mannen die daarna nog, ja, oké, ik heb dat nu van geproefd en nu? Wat moet ik nu? Dat er daar een soort vangnet wordt. Hè? En daar zijn we ook mee bezig. Dus fantastisch. Ja. Mm-hmm. Dus die richting. Wij zitten zo, wij zeggen als 500 man. We zullen wel zien. Ja, dit jaar. Hè, dit jaar zijn het er 333 en dan nog wat vrijwilligers, 350. Ja, nee, maar het is fijn om te horen dat jullie in ieder geval wel bereid zijn om oplossingen te zoeken, zodat iedere man die graag wilt komen, wel de kans kan krijgen. Ja, fantastisch. Je zei het ook al een tijdje geleden, Erik. Jullie hebben ook een luik voor businessmannen en een luikje voor jongeren. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, dus wij hebben verleden jaar hebben het Mind to Business traject erbij ingezet. Dat is zo'n apart traject in het Mannenfestival. Echt afgestemd op de zakenwereld. Mensen die in leidinggevende posities zitten. Ja. En die worden dus ook anders opgevolgd. Die hebben een ander
plek ook waar ze slapen, hebben iets meer comfort. En ze hebben de mogelijkheid om 2 dagen erbij te zijn. Ze mogen er 4 dagen bij zijn, maar 2 dagen is zo voor hun al helemaal klaar. Ja. Dus die begeleiding start daarvoor al en ook daarna. Dat is een opvolging ook. Mm-hmm. En dat zijn ook door mannen, dat wordt ook gegeven door mannen die in de businesswereld zitten ook. Ja. Dus die dat segment heel goed kennen. Ja. En die workshops, die ze dan ook voor hun, die zijn afgestemd op dat kanaal, ja. op businesslaak. Mm-hmm. En zij krijgen als het ware voorrang voor de andere deelnemers. Dus, om die specifieke workshops te volgen. Ja. Andere mannen mogen er ook naartoe, maar de business daar helemaal moest zitten, ja, zij krijgen voorkeur. Ja. Ja. En zij betalen ook een stuk meer. En dat geld wordt dan weer gebruikt voor mannen die het minder goed hebben. Ja. We hebben dit jaar heel wat meer aanvragen gekregen. Om die mannen die graag op festival komen, maar het budget altijd niet hebben. Ja. En dus dat wordt daar een stukje door gecompenseerd. Super. Ja. Voor het jongere, Peter, wil jij daar misschien iets over zeggen? Of, jongeren kunnen gewoon sowieso met festival meedoen. Mm-hmm. Vanaf welke leeftijd? Vanaf 16 jaar. Ja. Ongeveer 16 jaar. Je hebt ook jongeren van 15 die ook meedoen, dat die al wat stapje verder staan. Ja. Dus nu zijn er een aantal mensen die zich bezighouden om een specifiek traject uit te werken naar een jongereninitiatietraject. Pieter. Dus Pieter Huisgaard en met een ploeg. En dat is eigenlijk vooral bedoeld van ja, we zijn dat niet meer gewoon. We kennen dat niet meer in onze cultuur van jongen naar man worden. Dus ja. die rituelen zijn we kwijt. Mm-hmm. Dus, vroeger in Chinese andere landen bestaat dat nog wel om echt dat overgangsritueel te kunnen beleven van hoe is dat nu. En daar wordt dus eigenlijk een traject aangeboden. Dus ook gedurende de eerste 2-3 dagen is eigenlijk, dan zitten die jongeren ook apart en die gaan een apart traject los van het festival. Dus die gaan in het begin apart zitten en dan worden die na 3 dagen komen zij terug in, worden ze in de groep opgenomen. Dus de vaders gaan hun, de vaders die erbij zijn, die laten hun zoon, die sturen hun zoon naar het traject. Waar dat ook onder andere de bedoeling is dat die jongeren in een andere positie, in een gezondere verhouding komen met hun vader door dat traject te volgen. Mm-hmm. Dat ze na het traject naar de vader kunnen kijken als vriend en als gelijkwaardig. Misschien had jij nog iets over de inhoud van het traject zelf zeggen of zo? Dus het is ook weer via die archetypen dat we gaan werken. Dus de mannen gaan ook door het hele stadium, wat ik juist al verteld heb, van de wilde man zo. Maar ze gaan ook nog een stap verder, ze gaan ook naar de magier en de priester. Dus daar. Dat ze die 7 hoofdarchetypen, als die helemaal doorlopen. Mm-hmm. En die worden dus door Pieter en nog een paar andere begeleiders apart genomen. Ze gaan naar hun eigen plek, Parseval. En blijven daar de rest van het festival. Ze hebben ook hun eigen workshops die samengesteld zijn. Okay. En die komen dan donderdagnacht naar, van vrijdagnacht naar zaterdagnacht, gaan die een soort vision quest in, een afzondering. En dan worden ze ontvangen in de zweethoed. En dan krijgen ze speciaal behandeling, wat ik natuurlijk hier niet ga vertellen. Nee. Wauw, dus mooi. Ja, worden ze helemaal, als het ware, ingehuldigd als man en ontvangen als man. Ja. Dus ze gaan... Door de vaders ook. Ja, ze vertrekken als jongen en ze komen dan terug als man. Wauw, heel mooi. Dan komen ze in die gelijkwaardigheid. Mm-hmm, mm-hmm. Ja. Dat is inderdaad iets dat nog voor een groot stuk mist in onze samenleving. Ja, er zijn al wat mensen die daar privé-initiatieven rond hebben, rond die overgangsrituelen. Maar mooi dat jullie dit op Mannenfestival ook een plek geven. Ja, fantastisch. Zo, ik denk dat we al heel veel verteld hebben. Hè? Zijn we nog dingen vergeten? Dat jullie zo te binnen springen? Ja, het verschil misschien tussen de yoga en MSL lichaamswerk ook. Hè. Dan geef ik ook yogalessen 2 keer per week voor groepen. Ja. En daarnaast ook groepsles MSL lichaamswerk. En het verschil met yoga en MSL lichaamswerk is dat je met yoga zet op je eigen matje.
Mm-hmm. Dat is wel meer een eigen proces, een ja. veilig cocoontje. Ja. Tegen dat je met emotioneel lichaamswerk in groep, dat is meer de groepsdynamica. Mm-hmm. Dus dat is een iets meer confronterende positie. Ja. Ja, dus dat je op je eigen yogamatje, dat kan al confronterend zijn. Dat je bepaalde ja. houdingen, moeilijk, of bepaalde ademhalings, mag je dus in contact met iemand anders. Kan daar heel wat, hè, dus dat vraagt ook wel heel veel veiligheid. Emotioneel lichaamswerk, dat die bedding goed neergelegd wordt. Zo'n ja. groepen zijn ook gesloten. Hè, dan vanaf de tweede avond mag je er ook niemand meer bij. Ja. Dus dat is de veiligheid heel belangrijk om zich te kunnen uiten. Ja, echt. Ja. Ja. Dus om misschien nog eens op een rijtje te zetten met Asaya, een beetje trajecten, emotioneel lichaamswerk en yoga anderzijds. Ja. En ook individueel werk, emotioneel ja. lichaamswerk. Ja, in combinatie met traumaverwerking. Dus ja. dat is een heel interessante. Die twee samen. EMDR werkt heel goed aan mensen in hun lijf zitten. Maar als ze dus door het trauma of door hun levensomstandigheden, dat ze zich helemaal in hun hoofd verschuilen, als het ware, dus helemaal zich terugtrekken in hun hoofd en geen voelen meer in hun lijf, is dat belangrijk dat we eerst dat lichaam terugactiveren. Ah, ja. Dat die lichamen terug bewoond worden. Mm. Dat de mensen mogen zakken. En vandaar het EMDR-therapie, dus trauma, werkt dan veel beter, omdat het belichaamd wordt. Ze kunnen ook meer voelen. Als we een trauma, als het ware, naar de verwerking brengen, hebben we bepaalde bewustheid nodig. En wat gebeurt er bij trauma is dissociatie, hè, verdringen, ja. wegduwen. En gaan we nooit uit verwerking raken. En dan werkt emotioneel lichaamswerk heel goed samen om die twee te combineren. Dus eerst soms wat lichaamswerk, om dan verder te gaan met EMDR. Of ook systemisch. Ik werk soms ook wat systemisch, ja. individueel. Ja. Voilà. En dus ik geef ondertussen ook 3 jaar die opleiding emotioneel lichaamswerk als docent. Wat ik vroeger als student aan begonnen ben, geef ik nu. Waar gaan die door? Dat is in Eken bij Centrum Voelen. Ja. Dus samen met 2 andere collega's, Cynthia en Rob, ja. die geven wij die opleiding. En dat is een 4-jarige opleiding, hè? Dat is een 4-jarige, wat 3 jaar dus, die bestaat uit 7 modules per jaar. En het laatste jaar, het 4e jaar, is een afstudeertraject. Waar mensen een workshop geeft, een weekend geeft. En ook een reeks. Dus dat zijn zo wat de afstudeervoorwaarden voor het 4e jaar rond te krijgen. Ja, om dan effectief ook als therapeut daarmee aan de slag te kunnen. Ja. En moeten mensen ineens voor 4 jaar inschrijven? Of kunnen ze ook, Ja, we hebben dat dit jaar ook gesplitst. Hè. We hebben dus een groeijaar voor mensen zeggen, ik wil een persoonlijk groeijaar voor helemaal een persoonlijk proces. Maar je hebt ook andere mensen die willen echt naar de opleiding gaan, daar zelf les in geven. Ja. En dat is dus het opleidingsjaar. Mm-hmm. Dus dan heb je natuurlijk na een jaar nog altijd de mogelijkheid. Nee, dat lukt me niet. Of die mogelijkheid bestaat. Maar de intentie is wel om te starten met de opleiding. Ja. Dat groeijaar, dat is meer een persoonlijke ontwikkeling. En dat is heel diep gaan. Maar dat is niet direct de bedoeling om dan verder te gaan naar de opleiding. Ja, oké. Fijn. Dan hebben we ook altijd nog een rubriekje met wat tips en zo. We kunnen boeken of andere zaken zijn die jullie de mensen kunnen meegeven, waar dat ze echt al op heel korte termijn mee aan de slag kunnen. Ik ben benieuwd wat jullie bedacht hebben. Ik wil wel een heel interessant boek, vind ik, dat we ook in de opleiding krijgen. Wat ik zelf ook nog altijd heel veel aan heb, is dat boek van Anodea Judith, Chakra Psychologie. En zij heeft de kunst, en zij kent die kunst, of heeft die onder de knie, om verschillende stromingen, kaders, zo bij elkaar te brengen dat begrijpbaar is voor de meeste mensen. Dus er zit zowel het chakrawerk in, de Oosterse filosofie, als de Westerse psychologie, maar ook het werk van Jung, Carl Jung, en ook Erikson. Zij combineert heel veel, ze brengt dat tot één synthese. Ja. Ook het systeem en de karakterstructuren. Zijn 6 verschillende stromingen, maar zij brengt dat op zo'n behapbare manier dat je zegt, ik begrijp het veel meer. Ja. En daar heb ik toch wel gemerkt in mijn lessen.
we hebben een kader nodig waar we dat kunnen begrijpen. Mm. Bepaalde theorieën, dat we dat kunnen plaatsen. Ja. En chakras of archetypen zijn een heel mooi kader om dat te begrijpen of over te brengen. Ja. Dus dat vind ik een heel interessant boek. Oké. Okay. Kan je nog eens de auteur en de titel? Anodea Judith. Ja. En het boek is Chakra Psychologie. Oké. Okay. Ja, zij heeft veel boeken over chakrawerk, maar dat is echt een dik boek van 400 bladzijden. Het is een hele hap. Ja. Maar dat is een wat die net voor de rest van je leven. Ja, super. Ik zal de auteur en de titel ook nog eens in de beschrijving zetten dan, voor de mensen die kijken of luisteren. Ik zie dat jij ook het een en ander mee hebt, Peter. Ja, natuurlijk beginnen met Pema Chodron, ja. Wat als je wereld instort. Ja. Die heeft mij denk ik wel in het begin van een crisis goed geholpen. Mm-hmm. Denk ik een belangrijkste zinnetje dat erin stond is van dat in principe niks zeker is en dat je tot dat punt moet kunnen groeien van als er niks zeker is, het enige wat er dan ook zeker is, is dat er niks zeker is en daar die ontspanning in te vinden. Ja. Dat is een heel proces natuurlijk. Maar het is wel een goed boek voor nieuwe inzichten te krijgen als je in een diepe crisis terechtkomt. Mm. Ik heb nog drie dingetjes bij van hetgeen waar ik ongelooflijk lang al fan van ben, is Baptiste Papes en documentaire The Power of the Heart. Dus hij was advocaat. Hij kreeg de kans om in Nederland op een groot advocatenkantoor in Amsterdam, dacht ik, nog meer groei te krijgen, nog meer geld te verdienen. Mm. En hij heeft nee gezegd en hij voelde van, ja, als ik tot het einde van mijn leven advocaat ga blijven, dan ga ik het gevoel hebben, ik ga iets gemist hebben. Dus hij is spannend, want dan kom je wel in dat proces tegen, dat je echt voor jezelf gaat kiezen. Uw dierbaren gaan u testen, ze gaan zeggen, ben je gek geworden, je hebt een goede baan of dit of deze, dus je wordt toch wel uitgenodigd om echt te kiezen en dan gaan die mensen wel meegroeien ofwel ze verdwijnen ze uit je leven. Mm. Dus hij heeft eigenlijk ervoor gekozen om zijn hart te volgen en hij is dan eigenlijk een documentaire gaan maken, deels film, deels documentaire. Hij is mensen gaan interviewen, heel bekende mensen. Onder andere dus de schrijver Paulo Coelho, onder andere. En ook veel anderen die ook met spiritualiteit bezig zijn, die ook hun dromen hebben gerealiseerd. Van ja, hoe werkt dat nu? Hoe zit dat nu ook wetenschappelijk een stuk van de kracht van het hart? Eigenlijk, dat uw hart eigenlijk nog veel wijzer is, slimmer is, veel meer inhoud in is dan we weten. Mm-hmm. En als we terug leren connectie maken met onze intuïtie, dat veel ruimer is dan uw brein. Dus dat is natuurlijk wetenschappelijk onderbouwd van hoe werkt dat nu, dat hart, dat volgen. Maar ook getuigenissen van mensen die het pad gegaan zijn, die ook echt heel spannende keuzes gemaakt hebben om hun hart te volgen, hun dromen te realiseren. Hij heeft pas ook een nieuw boek geschreven. Dus Baptiste Pape van Leer Manifesteren, zoals Oprah Winfrey en J.K. Rowling en nog een derde vrouw. Dat zijn eigenlijk vrouwen, dat gaat over hoe manifesteren, maar ook natuurlijk door ook eerst weer bij uw hart te komen, uw intuïtie te komen. Dat zijn eigenlijk verhalen van drie vrouwen die echt wel heel, heel, heel diep hebben gezeten. Iemand die zelfs bijna doodervaring had, dat bijna klaar was, ook kanker, financiële rampen, van alles en nog wat, dus heel diep gezeten hebben. En hoe zijn die daaruit geraakt en hoe zijn die uiteindelijk heel succesvol, wat succes ook is, geworden door toch naar hun ziel te gaan luisteren. En als laatste vind ik nog altijd, ik heb hem misschien al 100 keer bekeken, de documentaire van The Shift van Wayne Dyer. Dus die is ook jaren geleden ook in mijn crisis op mijn pad gekomen en dit is eigenlijk heel sterk blijven hangen. Dus hier is eigenlijk zit ook een stuk de kapstok van mijn werk. Dus deze film of documentaire film van dat mensen op een bepaald moment in een shift in hun leven komen. En hebben de twee kansen, ofwel volg je roep, hoe spannend dat ook is, ofwel voelde de roep niet en ga je een stuk spijt daarvan hebben. Dus dat gaat over overgave om echt in die shift te stappen en zien wat er dan
allemaal nieuw in je leven kan gebeuren. En dat is ook ja, een deel mijn missie, denk ik. Van, ik denk dat het heel fijn is als alle mensen die nu een job doen die niet echt eigenlijk hun zielroep is, en ze gaan echt hun zielroep volgen, creëert gewoon een andere wereld, niet een andere dynamiek. Ja. En, als ik daaraan kan bijdragen, is dat goed. Ja, fantastisch. Ja, dankjewel. Allemaal interessante zaken. Helaas is de tijd soms te kort om het allemaal te kunnen lezen en zo. Hè. Maar het zijn ja, heel mooie tips. Ja, rest me nog jullie super hard te bedanken voor het interessante en fijne gesprek. Ik vond het alvast heel inspirerend om jullie eigen verhaal te horen en te horen hoe jullie erin geëvolueerd zijn en de fijne dingen die jullie aanbieden aan de mensen. En het verhaal van het Mannenfestival is natuurlijk ook een prachtig verhaal. En ik hoop dat het weer een fantastische editie mag worden dit jaar. Ik wens het jullie zeker toe. En ja, dat er volgend jaar misschien nog meer mannen naar dat veld mogen afzakken. Hè, en in contact komen met het mooie werk wat dat jullie daar brengen. Dankjewel. Dankjewel. Ook aan de kijkers en de luisteraars, dankjewel om weer te kijken en te luisteren. Ik hoop dat jullie er ook weer iets aan gehad hebben. Jullie kunnen ons ook nog steeds steunen, heel graag zelfs, door dit alles te delen, de audio's, de video's. Deel ze met je vrienden, met je familie, iedereen die er deugd van kan hebben. En je kan ons ook financieel steunen door te doneren via de website. En als je een opleiding of dergelijke volgt bij Peter en Erik en je hebt hen leren kennen via ons, laat het hen dan ook even weten. Dan kan er ook weer een deeltje van de overvloed terugstromen naar, van hart tot hart naar ons project. En kunnen wij ook weer verder de liefde en de inspiratie in de wereld zetten. Zo, dankjewel iedereen en tot de volgende keer. Ja, dankjewel. Dankjewel, Laurens, voor deze tijd en ruimte dat je gegeven hebt. Dankjewel, met veel plezier. Aho. Aho. Ja.